Ik zit hier nu een jaar en een paar maanden. En ik ben hier terechtgekomen doordat ik vroeger toen ik thuis woonde aan de sexting deed. Ja, ik deed het heel vaak en met verkeerde mensen. Mijn situatie was wel heel gevaarlijk, ja. Ze kwam bij Vier terecht. Bij het expertise- en behandelcentrum verblijven meisjes van 12 tot en met 23 jaar. In principe 7 dagen in de week. Zodra het kan, mogen ze in het weekend naar huis. Gemiddeld verblijven de meisjes er 9 tot 12 maanden. Hier gaan we een van de woonkamers binnen. Dit is een woonkamer van de meiden waar ze, je ziet het, ze zijn bezig met een monopoliespelletje. Wij krijgen hier in Rotterdam natuurlijk de slachtoffers van loverboys, van meisjes die seksueel misbruikt zijn, die groepsverkrachtingen hebben meegemaakt, die met één been in de prostitutie stonden, die in een verkeerd netwerk zitten van vaak foute jongens die verkeerde bedoelingen hebben en die eigenlijk maar één doel hebben, namelijk geld verdienen aan de meisjes. En hier zie je een behandelkamer. In deze behandelkamer worden de kinderen, de jongeren, die krijgen hier hun behandeling, de gesprekken. Het ging met mij niet zo goed thuis. Ik had veel problemen met mijn ouders, ik werd gepest, dus ik ging aandacht zoeken bij foute jongens, foute mannen en zo. En toen heeft mijn psycholoog me doorverwezen naar Vier en zo kwam ik hier terecht. Ik vind het heel fijn. Ja, ik zit hier nu ook al best wel lang. Het is voor mij meer thuis dan dat mijn eigen huis is, zeg maar. Omdat je leert mensen vertrouwen en je kan altijd met iemand praten en ik heb echt het gevoel dat iedereen hier om me geeft. En ook met de andere meiden, het is net alsof je één grote familie bent en dat vind ik heel fijn. In het begin vond ik het heel moeilijk om hier terecht te komen. Maar nadat ik de begeleiders en gewoon ook de meiden gewoon beter heb leren kennen, een programma werd meegedraaid, is het gewoon met ups en downs eigenlijk. De downs zijn eigenlijk de momenten dat je gewoon over je problemen gaat praten en dat ik eigenlijk gewoon weg wilde. De ups zijn dat ik gewoon sterker ben geworden, ook richting jongens toe, maar ook gewoon met vertrouwen in de mensen. De meiden krijgen onder andere weerbaarheidstraining, maar ook therapie om te helpen met het verwerken van trauma's. Daarnaast is de toekomst van het meisje heel belangrijk. Zoals het vinden van een vervolgopleiding. Begeleiding helpt je ook. Mentor help je met huiswerk en alles. En als je ergens vragen over hebt, zoals vorige week ben ik met een begeleidster naar een soort van beurs voor opleidingen geweest. Dus dan ben ik samen daarin geweest, dat was wel heel leuk. Dus ze steunen je zeker wel ook met solliciteren en zo. De toekomst van het meisje, dat staat centraal. En we gaan ervan uit dat ze hier komt, bij Vier, in de veilige vesten. Dan werken we aan veiligheid, stabiliteit en wat dan heel belangrijk is, begeleiding, behandeling, onderwijs, maatschappelijke participatie in nauwe samenwerking met de ouders, werken we weer terug naar een veilige toekomst. Mijn toekomstdroom is gewoon mijn mbo te gaan halen en daarna gewoon op mezelf wonen en gewoon een goede toekomst op mezelf. Voordat ik hier kwam had ik niet echt een heel erg positief toekomstbeeld van mezelf. Ja, ik wil heel graag studeren, dus dat vind ik heel belangrijk. En dan hoop ik dat ik gewoon een goede baan krijg en gewoon mijn eigen huis en gewoon een beetje normaal fijn leven kan leiden.